Dit is Rikst Meijer van het Jereveen. Ze demareert uit de kopgroep en krijgt gezelschap van Yvonne Spicht uit het West-Friese Wervershoof. Maar nog een dikke ronde te gaan. Liek je deze twee uit de meidje Waard Nederlands kampioen marathon wordt. Maar dan dit moment. Meijer volt. Spicht wacht er dus net en Meijer zit gauw weer op. Maar dat god is te grut. Meijer beziekert het wol, zet alles op alles, maar ze komt er net meer bij. En dus wordt Yvonne Spicht de Nederlands kampioen. Meijer wordt toch heel verdienstelijk tweede. Het is de eerste keer dat ik mooi doe. En dan natuurlijk in Nederland en een tweede plak, het is natuurlijk wel briljant. En nou op naar je steden? Ja, ik hoop dat het komt, hè. En dan zul ik er wel bij wezen, ja. Dan oert naar de Malje. En het wordt een slagpartij, een zwiere wedstrijd. Favorieten, zoals Arjen Stroediga, die hellie het net. Bob de Vries had de krubbelblessure, maar hij is er net bij. Op 2 ronden van de eind demareert Jorrit Bergsma. Hij pakt een grote vastsprong. Jan-Maarten Heideman gaat achter hem aan, beziekert het. Maar die redt het net. Hij komt net dichtbij, want Jorrit Bergsma is rapper. Hij is sneller en hij is volle sterker. Jorrit Bergsma, de man uit Oudenboorn, de Nederlands kampioen op de 4 kilometer. De man die de alternatieve Elfstedentocht op de Wijzenzee ooit woon had. Nederlands kampioen op de Natuurreis 2 edities Lien. En na Dries van Weijen is hij de tweede rieder hier die hem 2 keer wint. Jorrit Bergsma wordt de Nederlands kampioen op Natuurreis. Er waren het rijden in de koers. Maar op het laatste kon je wel vernemen dat iedereen een beetje verzwakt raakte. En ja, op een gegeven moment kwam ik los te zitten en ja, ik dacht, nou maar terugrijden. Ja, wist je maar favoriet voor een mogelijke Elfstedentocht? Ja, weet ik net, dat is een hele andere wedstrijd. Dat kan je net zien. Dan moet je eerst maar heel uit het donker komen en dan maar verder zien. Maar ja, nee, dat kan ik niet zeggen, nee.